They'll tar you and drag you through town, but you still don't like to leave before the end of the movie. Ik ben bezig met korte filmpjes, maar daar heb ik eigenlijk nog geen verhaal voor. Dus ik dacht, misschien kan jij me helpen met een verhaal verzinnen waar we dan een filmpje van kunnen maken. Er was eens een uitvindertje. Het uitvindertje was heel dom. Die woont in de woestijn omdat hij daar is geboren. Maar de ouders van het uitvindertje die vonden hem te dom om weer mee te nemen. En zijn ouders hebben hem daar achtergelaten. In principe ziet hij er heel slordig uit, maar hij heeft juist heel cool haar. Hij heeft een heel lief karakter. Toen ging hij dus een heleboel vrouwen verzinnen, omdat hij heel eenzaam is in de woestijn. Hij maakte dan elke keer 4 vrouwen. En daar koos hij de leukste van uit. Hij wil ook meer kansen hebben. Hé, wil jij misschien mijn vriendinnetje zijn? Ja, tuurlijk wil ik je vriendinnetje zijn. En toen ging hij naar de volgende. Maar misschien wil ik jou wel. Ja, kies mij, kies mij. En uiteindelijk koos hij dan 1 vrouw. En dan dumpt hij de andere allemaal. Hoe dumpt hij ze? Gewoon, hij maakt ze stuk. Hij pakte eerst het hoofd en dat gooide hij op de grond en toen was het stuk. En al het andere, dat schopte hij gewoon weg. Hij sloopte ze. Ik dacht dat hij een lief karakter had. Ja, maar niet voor vrouwen die hij wil dumpen. En dan zegt hij tegen die ene die hij mooi vindt: zal ik jou nemen? Ik denk dat ik jou wil gaan nemen. Oh, bedankt, je bent echt mijn held. En wat doet hij dan als er 1 over is? Hij gaat er soms omheen dansen, want hij vindt het heel leuk om te dansen. Wil je een beetje dansen? En dan zegt zij: ja, natuurlijk wil ik met je dansen. Laten we nu gaan dansen. En hij maakt soms ook hele flauwe grapjes. En dan zegt hij ook soms zo van: zal ik even naar de supermarkt gaan? Nee, natuurlijk niet. Er is hier geen supermarkt. Wat een goeie zeg. En daarna gaat hij dan gewoon slapen. En die vrouw die slaapt dan staand. Maar soms gaat hij dan ook staand slapen voor haar gezelschap. Ja, en dan de volgende dag is hij het alweer een beetje zat met haar. En toen bleef hij daar alleen achter. En hoe eindigt de film eigenlijk? Toen maakte hij een nieuwe uitvinding en dat was een milkshake met alle soorten fruit. Nu was hij heel beroemd en hij verdiende dus heel veel geld. Met het geld gaat hij naar een modeshow en toen zag hij een echt meisje, de vrouw van zijn leven. Dus toen vroeg hij het model mee uit. Hallo, en wil jij misschien met me uit? Mijn milkshake is trouwens heel beroemd. Ja, tuurlijk wil ik met je uit. Kom, we gaan samen even naar de bar. Dan nemen we samen even een biertje. Ja, leuk. Zijn we nu dan een paardje? Ja, leuk. En aan het einde gaan ze dan ook zoenen. Ongeveer 5 seconden of zo. Dat erachter komen dan zo van die goudslingertjes zo eruit. En dan hoor je zo een stem die zegt dan: I love you. Wordt dat een soort confetti. En dan gaat iedereen klappen. Einde. En ze leefde nog lang eigenlijk. En als je zelf iets uit zou kunnen vinden, wat zou je dan willen uitvinden? Dan zou ik een drankje uit willen vinden. Een drankje voor mensen dat je dan nooit doodgaat. En als je al heel oud bent bijvoorbeeld, dat je al 100 wordt, dat je dan gewoon terug kan gaan naar bijvoorbeeld toen je 7 was of zo. En waarom zou je dat willen? Omdat
Ja, omdat mijn oom al dood is gegaan. Een jaartje geleden is hij dood gegaan aan kanker. En dat vond ik echt heel jammer. En ik ging ook heel veel huilen daarna. En toen dacht ik zo van... Ja, als ik nou een drankje had, dat hij nog verder kon leven. En wat was dan een lieve oom? Ja, hij was mijn coole oom. Maar ik kan nog steeds wel... In de avond kan ik nog steeds wel met hem praten. Ja, hoe doe je dat dan? Nou, ik praat zeg maar in mijn hoofd met hem. En dan vraag ik bijvoorbeeld hoe zijn dag is gegaan. En dan zeg ik hoe mijn dag is gegaan. Bijvoorbeeld als er die dag iets niet leuks is gebeurd, dan geeft hij me advies hoe ik dat moet aanpakken. En ja, dan ga ik altijd met een vrolijk gevoel